Goeienacht samen. Hé, Ja, wat is het? moet ook even goedenavond zeggen tegen haar. Ik verrek het. Hé, dat huurt zich zoals de ergens schulp, zegt ze goedenavond tegen haar. Ja, dat moest ik weten, ik verrek het. Weet ze misschien dat het leuk is? Midden in de nacht moest hij nog opdraven voor zo'n stel moelenwapen. Ongelooflijk. Kunt ze daar de zaal in? Liggen er toch geen nog te rieten in de duien? Hij komt uit de buurt op. Thuis begonnen mijn kont dat ik af met de prins. Nu was dat niet zo erg. En de werd ze doet bij de eerste de buurt. Kun ze altijd misschien een mens hoeden. En dan nog eens gaat. Gewoon er niet boven. Hongs kan wel vast. Met een knop en een jas. In mijn gehaakte stoelen. In de wat? In mijn gehaakte stoelen. Oh, flatsurf dat ze wist. Dat is een gecasseerde neus, nog wat zummers, weet je dat? Dat weet ik ook wel. Ja, dan zeg ik dat. Nee, dat zeg ik niet. Gehaakte stoelen vind ik veel chiquer. Oh ja? Ja. Het zal zo wel weer gehuurd hebben van de een of de andere Hollander in de zaal, hè? Gehaakte stoelen. Ja, dus best een beetje voorzichtig. Dadelijk zit hij in de zon en duidt op is dat euvel. En die ziet op de eerste de beste Hollander tegenover het trainen kunnen doen. Dan begin je eigenlijk als goed dus. En tot je geen Hollander hebt. Zeg nou, die dan een beetje rustig, joh. Anders kom ik in bed en dan hou ik een hele slechte brilje met een goede hand erop, hè. Ondertussen greunen. En dat deed niks met Jeloes, dat is gewoon Jeloes. En alle anderen. Zeg zo met die kop houden, hè. Vader. Als ik zeg, ik wil er gek van. Wat is? Ik ben er helemaal gek van, ik ken niet meer. Ja, dan hoor ik nu eens een beetje rustig, joh. Nou, ik eerst met heen door de decibellen. Hou in godsnaam een beetje een image op voor die lui. Met een wat? Doe een image, doe een imago. Wat maakt dat? Nu maar zien, hoe vind ik het? Oh, die snappen dat. Ja, heel leuk. Je bedoelt met een snelzeker. Dat kind ze toch niet maken bij of in Olsberg, dat ziet toch allemaal net de lui wat hij zit. Beste de personen weten er wel van wie ik het er gewoon niet heen. En zitten ze toch weer ver om. Ondertussen al gereisd dood. En dit een lieve loerem uitje. Zitten weer vooral, nu hadden we niet over te betalen. Ja. We hebben altijd de beste plaats, hè, wij, hè. En hoe durf je het Nee, doe het niet. Ja, ik wil hem wel een opzoden niet te geven, dus ik die tafels neer me toch. Ja, de hoort er zo happy mee. Die lui hebben toch niks voor ze kijken wat het lekker mannetje met dat streeksken hebben. Wees maar voorzichtig, want anders geven die in de slaagvrouw. Krijg je de propeller, krijg je de log in. Is de haas klaar? Ja, wat is de haas klaar? Ja. Niet waar. Ja, dat weet ik. Er was in mij niet dat ze de gang is blijven, hè? Weet je niet? Jazeker, altijd bij mij zo'n trezaken. Ik ga me eens een beetje één man. Eén man is je veren. Hulpbijl, wat is dat weer iemand als je weer? Tot ik een schat ga maken van meneer Haan. Och toch, je moet dat weer een ander. Je kunt niet meer gewoon, joh. Wat een andere. Hup ze nu van ja, mag ik dan vragen weer? Ach nee, stomme soppeken ook. Wat is een uitdrukking wie? Ik ga eens een beetje in mijn tand laten zien. Dat je niet eens kijken wat hier in de mond heeft zeker. Twee van de derde keer nooit dan zien, joh. Is het wel leuk, jong, ja? Moet ik tegen zijn op de tanden geschreven dat ze geen ja?
ja. Is er bij dan een tandartschool, hè? Maar we gaan niet doen, Aagje. Wat ik bedoel is dat ik het een beetje wil commanderen. Nog niet? Nog niet. Die commandeert staan in de ganse zaal. Oude commandant. Als ben je commandant, kunnen we over die gehoefjes. Of dirigent bij de Maastrichter Staar, ben je zaak. Oh, dat liep me crimineel. Dirigent van de Maastrichter Staar. En dan 150 van die heerlijke manslui onder me. Zeg, werd zich tot Yves Freur bij de Staar gezongen? Heel heet gezongen bij de Staar. Nou ben ik kapot. Ik word er door, joh. Heel wat er nog. Tussen de deur. Als het dat zo is, zal ik ontzettend held kon zingen voor je. Hel zingen kunt ze nu nog, Blaambek. Die is maar een klein munnetje, maar dan kunnen we wel goed, joh. Oh, daar iets. Zal het eens al de jullie zingen? Wat ze de zitting bederven. Schrijf ik mij aan het nacht. Ga ze zingen. Alsjeblieft. Oh god, ik gooi jongens, heb ik een swap. Zij wil zien door die kop halen. Zeg, mag ik even zingen, joh? Schrijf die daar. Schrijf die. Jong, horens op plein en dan gaan we erin, hè? Ja, dat heet zo op plein. En dan ik ga u gaat vertellen, elke levenstuk soms raar. Maar ik heb met gezongen bij de Maastrichter Staar. En werd gewoon geleden, geloof me, dat is woer. Toen morgen op een rijtje. Van hier uit naar de koer. En lagen weer samen in bed. Dan vullen de veren de wet. Dan zongen weer op huis meneer. De schoonste aria's. Hoe die operaat. Veel zongen haal. En weer, hè? Veel zongen haal. Zelfs de noppers kroegen in de en voor het dieren nog één keer. Dan zongen veel op huis meneer. De schoonste aria's. Hoe die opera's. Veel zongen haal. Wat zo? Zelfs de nobbers kroegen in de wel. Wat was dat? Weer kroegen later kinderen, die zongen allemaal. En Bertus is een oudste, die hadden stuk van stal. En zij is de nottenstrine, die met dat schoen gezicht, dat motor onbekende. Die had je weg van die. En lagen we samen in bed. Dan zongen ze allemaal met. Dan zongen veel op huis meneer. De schoonste aria's. Hoe die opera's. Veel zongen help. Heerlijk, hè? Zelfs de nobbers kroegen
la la